Lieve mensen, kom naar mijn voorstelling Face the Future. Het heeft te maken met magie en tijdreizen. Dat zijn er veel. Ik ga dan maar voor Harry Houdini. Nog altijd de beroemdste illusionist aller tijden. Ik zou jongeren het advies geven om ambitieus te zijn, maar ook vooral om zakelijk te zijn. Dat er iets wordt uitgevonden dat de mens niet zo lang hoeft te slapen. Gewoon omdat het leven te mooi is om in je bed te blijven liggen. Wat ik een heel mooi moment vond, het winnen van de Zilveren Clown tijdens het prestigieuze Circus Festival in Monte Carlo. Ik denk toch de telefoon, want die doet alles op de telefoon tegenwoordig.